gisteren met Johansen favoriet, die van Ajax opkwam, die jongen. Brobby. Brobby, ja. Ja, dat is niet normaal, dat manager, man. Nee, dat is een bodybuilder, hè? Jezus, joh. Ja. Ja. Hij is 18 jaar. Maar hij tekent niet bij, hè? Daar zit zijn contract loopt af. Ze zijn nu toch een beetje bezorgd aan het worden. Ja, maar dat is heel dom. Want hij is nog niet kwalitatief goed genoeg om naar een grote club te gaan. En daar zit natuurlijk, als zo'n jongen niet bijtekent, zit daar een wijsneus zaakwaarnemer achter die geld ruikt. Maar ik denk dat voor die... Dat is Raiola. Raiola, toch? Ja, nou ja, goed. Ja. Dat is de ultieme. Maar dan, ik denk, deze jongen, die kun je alleen maar een dienst bewijzen om hem nog te laten rijpen bij Ajax. Kijk wat een beerman. Die heeft ook nog niet de status om te vertrekken. Het is toch helemaal niemand als hij naar een andere club gaat. Dan kan hij altijd natuurlijk lekker meteen al geld gaan verdienen. Dan lees ik over die Zierikzee naar Everton en dan denk ik, ja, Moïse Keane speelde nooit bij Everton. Dat was Italiaans international. Nee, Parma. Parma. Nu Parma. Hij gaat naar Parma, uitgeleend. Maar het gaat waarschijnlijk niet door, zei Fliek vanmiddag weer bij de persconferentie. Hij zei, nee, hij blijft gewoon hier, hoor. We houden hem lekker hier, heeft hij gezegd. Voor nog meer hoogtepunten, download onze Veronica Insight-app.